Jurkje. Jacqueline. Ja, die had je. Je bent wat te laat. Ja, ik had een famkop halen en ik helemaal vergeten. Ik stier op oprit. En ik dacht, oh heer, dacht ik moet me waarom? Nou ja, dan ben je een hele tijd bij je kwijt, hè. Het is wel echt iets apart zitten, hè. Mooie kleding eromheen. En nou ja, de warmte, dat valt hier gelukkig. Dat wordt mij. We een goede kachel hebben hierin. Dus ja, dat gaat wel goed. Maar ja, we zullen wel te wachten voor het mooie eigen gebouw straks, hè. Nou, maar snel Nou, erbij. we zullen even de spul klaar maken, maar wat je bij. Hij eerst in het kerken zitten. En in het kerken hingen we ermee licht, want die kroon die hing te hoog. We hadden daar al wat professors, hadden er lampjes op en dingen zo, maar daar weet ik niks voor. Nou, dat hij ik zei van, nou kom maar bij mij in het hok. Ja, nou, dat gaan we zien, dat is al even wat behelpen. De verwarming, dat is, nou, die moeten we uitzetten, maar door de bromte te boten. Nou, maar weer redden ons. Daar gaat het om. Zullen die beginnen daar vanuit het multifunctioneel centrum, hè? Dat is de bedoeling. Nou, dat is dadelijk in januari die met die muren kleren. Nou, verhoeden we. We gaan wel leren lid maken, want dat bijzonder vinden wij het. We gaan jaren lid geweest, 64, meer dan 64 jaar, dat er al mijn dochter. En had ik verschillende plakjes in het korps. Hij is voorzitter geweest, penningmeester. Ik ben begonnen met een trompet. Ik ga er een paar jaar uit west. Ik heb het gebed eruit gekregen. En toen had ik school de tromslijn. En toen ben ik begonnen met de bariton, toen kwam die drumstijl. Nou, en dan, toen weer wat roer, hè. Die grote trom hoeven ze net meer te broeken. Ik denk dat ik de oudste ben van het korps. Ja, ik ben 86. Nou, ik draai naar mij, ze laten ze mee havelen en dan worden ze met mijn diner aan. Hè. Het klonk eerst met zo geweldig. En toen hadden ze van oude toneelkleden. En toen is de ruimte hier achter mij wordt beschut. En nou ja, je kent het nog met waar. Ja, maar dit is de laatste keer dat het er saai zit dus. ja, want wat baten maar ik doen? Die moeten weer broekt worden in een eigen multifunctioneel centrum. Dus die moeten nu naar de stomerij om skimaker te worden.